Het Limburgs Museum zien we in het Julianapark, iets rechts van het midden. En dat betekent dat we vandaag te gast zijn in de gemeente Venlo. Het oude centrum van Venlo kwam zwaar gehavend uit de Tweede Wereldoorlog vanwege de vele geallieerde bombardementen op de Maasbruggen. Veel bommen raakten de stad. Gelukkig zijn er nog oude monumenten te zien, zoals de Martinuskerk. De toren is nieuw gebouwd na de oorlog. De kerk zelf kon worden gerestaureerd. De Maaskade was lange tijd een gebied dat er niet toe deed. Venlo had geen echt Maasfront. Maar dankzij een groot stedenbouwkundig plan van architect Jo Koenen kreeg Venlo een nieuw gezicht. Theater De Maaspoort trekt hier wel de meeste aandacht. Maar het juweel van het stadje van lol en plezier, je moet het toch één keer zeggen, is toch wel het stadhuis uit 1599. Met zijn 2 torens en het bordes met de trappen, waar ieder jaar met de vastelovend het boerenpaar in de oneg wordt verbonden tijdens de boerenbroelof. Tegenover het oude centrum van Venlo, op de andere Maasoever, ligt de voormalige Frederik Hendrik-kazerne. Gebouwd op de plek waar ooit het Fort Sint-Michiel lag. Een deel van de vestingwerken is weer zichtbaar gemaakt om te laten zien dat Venlo ooit een vestingstad was. Op deze plek is het Fort van Venlo gepland. Een groot complex met onder andere bioscoop, bowling, speelparadijs en foodmarket. De Sint-Antoniuskerk in Blerik is in 1962 in gebruik genomen en staat op de plek waar ooit de oude kerk stond. Die werd helemaal verwoest tijdens de Tweede Wereldoorlog, net als het hele dorp Blerik trouwens. Blerik is nu het westelijke stadsdeel van Venlo op de andere Maasoever. En in Blerik liggen ook de galerijflats de Molenbossen. Anders dan in andere plaatsen zijn deze flats altijd populair gebleven. Door de schuine ligging ten opzichte van elkaar hebben de meeste flats uitzicht op Modermaas. Achter de A73 met de Zuiderbrug ligt de wijk Meulenveld. En rechts van Meulenveld ligt het kerkdorp Oud-Blerik met de Sint-Jozefkerk. In zuidelijke richting gaat de tocht nu verder naar een volgende aflevering van Limburg van Boven.